doel? Wij maken hem niet echt zo groot en hoog. We willen er gewoon in chillen. Oké. Dus hij hoeft niet per se groot te zijn als je er maar in kunt chillen. Ja, Oké. ik leid jullie naar de rest. Ja, wacht even. Hallo. Hallo. Ja. Hoi. Hi. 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 Bas. Hallo. Hoi, Bas. Hoi, Jacqueline. Ja, Hoi. even. Dat is de bus, Bas. Ja, het is Sean. te gek. Ja, die kinderen die maken het, hè. Ze maken het letterlijk en ze maken het evenement. Ja, van stapels hout. Ik wou zeggen, van alle stapels hout die geleverd werden. Even zonder bedrijfsnamen te nemen, maar ik snap dat Ghibli zit met sponsors, maar we mogen geen reclame maken, maar waar komt het hout vanaf? Waar krijg je dat van? Dit komt van een begunstiger, die had een pelletfabriek hier in Bingelrade. Oké. En die deed dat al meer dan 20 jaar, belangeloos. Ja, Ja. en meerdere keren in 2 weken. Dus niet één keer. Want die tommeren zich gaat die heen. Ja, Ik sta op het dak. Wij maken dat is de beste test. Als je op het dak kan staan, dan is het goed. Wij maken gewoon binnen 1 dag gewoon weer alles leeg. Alles. En daarna komen ze weer bijvullen. Daarna is het weer meer. Dan hebben we het niet op. Dan moeten ze morgen bijvullen. Elke keer moeten ze bijna weer bijvullen. Tot de pallets op zijn, Ja. bedoel je, Chase? Ja, dan zijn de die zijn pallets zo op en er komen productief, nieuwe. hè? Ja. En volgende week vrijdag moet het dan allemaal Dan moet het weer eigenlijk terug zo naar goed als, Bengel? Nee, nee. dat gaat niet terug naar Bingelar. De jongens, de meisjes hier van Hutteboer als vrijwilligers, die beginnen woensdag op te ruimen. Die hebben een flinke klus aan. En het hout wordt dan afgevuurd. Vroeger doet de gemeente dat, maar sinds dat we Beekdalen hebben, werken ze er niet meer aan mee. Dus zeggen, dat moet je echt zelf doen. Dus we hebben ook daar weer een begunstiger voor gevonden. Nee. Dus hij van, nou ik wil wel uit de brand helpen. Oké, uit de brand helpen. Over brand gesproken, zo zie je niet ook een geweld, zoals ze dat bij ons in het noorden van de provincie noemen, Ja. een troshoek van kunnen maken voor Sint-Omerten. Dat doen we eigenlijk al ieder jaar zelf organiseren. En dan kunnen we eigenlijk dezelfde begunstigde het hout weer brengen. Oké. Dus dat kan je voor niet laten liggen tot november, helaas. Nee, want we moesten dat opslaan. Ja. Hè? En het veld is niet van ons oog, dus ja, we moeten het. Ik huurde net van onze grote vriend Hey, dat door wordt ook nog geknutseld. Ja. Ik heb Chase. Chase. Chase Loudens. Oké, Chase. Ja. Chase. Zoals in achtervolging. Als Jij jij wegrent en ik ren je achter jou aan, dan ben ik jou aan het chasen. En zullen we verder gaan? En ik ben Rowan. Rowan, ja, mogen we kijken bij het knutselen? Ja. Ja? Ja. Gaat je mij? Ja, kom maar, Ja? even met. Ik ga mee. Er is toevallig een hele grote groep nu het bos in voor een bosspel te doen. Dus we hebben ongeveer rond de 200 kinderen per dag. Maar dat splitst zich allemaal eigenlijk op. Ja, want hij is niet van Shannon, hij is van Vorsje. Ja, dat is van alles. ja, Dus zo de Chileen, schinnen. Mogen ze ook goed de omringende Ja. dorpen komen? Ja. Nut, put, schinnen en nu woon ik in Vuilsveld. Ja, dat mag. Daar zijn we niet kritisch op. Hij is trouwens wel van het Schinnen van de School. Ja. Oké. Gewoon kinderen wat in Schinnen op school zitten komen van Voorsje. Ik woon in Geleen. Hoeveel vrijwilligers heb je? Je hebt er rond 45 vrijwilligers, wel inclusief Oosterby. Dus de grootste groep zijn eigenlijk de jongeren, de pubers. En Veer zijn zelf eigenlijk bestuur. We proberen de organisatie op gang te houden. En ja, dat maken we dus mogelijk met 45 vrijwilligers. Er zijn er ongeveer een 38 per dag aanwezig. De ene keer een dag wel en de dag weer niet. Dus dat, en die verdelen voor onder wie veert nu met de blokken. Dus dat is een stukje hutten bouwen, een sporenspel, die zijn er nu het bos in. We hebben toevallig in de gym zo vandaag een workshop kinderyoga. Dus dat is voor een beetje zen erin te brengen. Dan hebben we voor randvaardigheid inderdaad binnen. Krantje maken voor. En mijn collega die kondigt altijd van alles met het thema en die kent heel goed de microfoon. Dus als ik een keer krank ben, dan kunnen we dit vragen. Ja, zeker. Ja, zeker weten. Kunnen we dat ook aftikken? Heb je nog vrijwilligers nodig?
altijd eigenlijk. Maar... Want door zitten misschien potentiële vrijwilligers. Ja. Dus bij deze, Ja, altijd liefst 14, 15 jaar is minimumleeftijd. Ja. En ja, voor de rest even een gesprekje, even zich voorstellen. En dan gaan ze altijd komen proberen. Vind ze het niet leuk, vind ze het niet leuk. En anders dan best van harte welkom. Het gebeurt ook, hè. De kinderen groeien door en die kijken op naar de vrijwilligers, die willen het ook wel heel doen. En die proberen we ook te behouden inderdaad, om een paar jaren lang zelf... Ja, want wie leuk is dat met jeugdwerk, dat ze doorkent stroemen door organisatie van de kindervakantiewerk. Want er werd precies van wie het moet zien, hè? Ik heb er nu al die inderdaad gisteren zei, ja mevrouw, volgend jaar word ik 13. Mag ik dan hier als hulpleiding? Ik zeg nou stuur me maar eens een mailtje en dan bekijken we dat. Dat is dan een soort van snuffeljaar. Ja, en dan met of een 14 beetje mogen ze dan erbij. Of een beetje helpen of... Hey Rowan, moet niet stout zijn, anders dan zenden we het niet uit, kom je niet op tv. Ja, ik moet even streng zijn nu, hè? Ja. Heb je geluk, want meisje is nog veel strenger dan ik. Dat is de strengste van allemaal. Hey, maar ik vind dat kinderyoga zo'n leuk idee. Want ik kan me voorstellen dat er ook kinderen zien die het liefst geen drukte hebben om zich heen. Of even niet. Of even niet. Ja. Maar het is eigenlijk ook zich toch een beetje verzamelen eigenlijk. Als ze even het hebben van willen gewoon op zijn eigen zijn of gewoon even gaan op een klumrek spelen, ja dan gebeurt dit eigenlijk. Dus dat, en ze lopen eens door de bar met een koekje, een snoepje, een drankje. En om 12 uur hebben we vastpauze. Oké, en dan wat net gebeurt? iedereen even voor zijn maandje op het speelterrein. Oké. En dan zorg je voor een versnapering? Nou, ze brengen zelf lunch met. We hebben zelf een lunchpakketje, ja. Dus we hebben zelf de spulletjes bij zich, maar zetten zich wel even rustig in de scherm om... nou ja, dat is voor ook een zorg minder. Dat je niet ook nog de lunch moet verzorgen. Ja. Want ik neem aan dat je werk zat hebt. Ja, dat zou chic zijn, hè. Voor 200 keer boterhammen smeren. Ja, precies. Ja, dus binnen werden heel veel tosti's gebakken. Dat was een personeel vragen, want die zijn constant bezig met tosti's, bakjes, snoepjes, uitdelen, ijsjes, drankjes. Wat dan voor allemaal, van alles eigenlijk. Okay. Dus dat, we promoten wel een beetje een gezonde lunch met. Ja. En doe het niet alleen maar met snoep. Ja. Dus, maar het is natuurlijk ook vakantie, hè? ja. Het is vakantie, het moet ook leuk zijn en we zijn niet al te streng. Heb je nou allemaal vrijgepakt? Ja, we hebben belangeloos de baas vrijgepakt. ja, juist bij de baas vrijgepakt. Ja. Ja, dat klopt. 2 weken? Ja, 2 weken. Dus dat... En dan werken we nog even en dan hoop ik dat ik dan echt vakantie krijg. Maar is er dan nog genoeg vakantiedagen? Ja, we hebben dan een bepaalde regeling. Dat noemen ze tegenwoordig balansverlof. Dus dat mogen ze weer voor gedaan inzetten. En dat doe ik dan maar vrij. Oké. Dus, balansverlof. Ja, gewoon ik het later met pensioen. Ja. En wie is het bij het werk dan geregeld? Ja, het is een beetje hetzelfde. Ik schuif met roostervrije dagen. En ik loop aardig het verlofdagen op voor de stichting Yes, dat klopt. 2 weken voor kindervakantiewerk. Ja. En we doen ook nog een avondvierdaagse, gaat eerder in het jaar. Ja. Er zit nog aardig het vrij in. En dan is het ook wel goed. Dan zijn we 3 weken weer. Ja. Zullen we naar het knutselen gaan? Chase, waar is het knutselen? Dan kan je mij volgen. Ja. Maar dat doen ze alle nee, hè. Alles wat hier rondloopt, het gewoon 2 weken vrij. Misschien wel van school. Ik vind maar het dan werken geweldig. ze 2 weken lang niet in de supermarkt. Dat is ook vrij pakken. Ja. Dus het Yes. Ja. Jeugd in Stuifschinnen? Nee. Nee? Jeugd Initiatief Schinnen. Jongereninitiatief Schinnen. Er is ook een podium. Ja, de smorgens is de minidisco, daar beginnen we altijd met. Al minidisco op een mini-podium. Dan gewoon 3 vrijwilligers die bij elkaar staan en dan gewoon die dansjes doen voor het begin van de dag eigenlijk. En Romain kondigt dan het programma, et cetera. Het programma, ja. de laatste gebeurtenissen van het thema. En proberen de stem er een beetje in te krijgen met gels en dergelijke. Hè. De kinderen die al een paar jaar meedoen, dat zit echt in het bloot, hè, die motten te bouwen. Dus dan, ja, blijft dat het populairste, het huttenbouwen? Ja. Huttenbouwen is het populairste, met stip. Het is ook heel beeldbepalend en de karakteristiek van ons 2 weken lang huttenbouwen. Zien er ook elders die zeggen van ik wil absoluut mijn kind onbeschadigd terug hebben? Dat willen ze allemaal. Ja, dat is wel nee, maar... Iedereen wil zien kinderen onbeschadigd. Nee, maar dat echt mensen overbeschermend zien.
Nee, ze weten eigenlijk wel een beetje wat ze kunnen verwachten. Of ja, als ze eens willen kijken, dat mogen ook. We zeggen niet van ouders moeten per se Boetendijk blijven. Maar nee, en als er eens een keer een klein ongevalletje is, dan bellen we ook altijd ouders af. Oké. Chase, Ja? onze tijd zit er bijna op. Ik wil dat je moet Mitch nog eens even moe gaan maken. Als jij nou heel snel naar de knutselhoek rent, dan moet Mitch zorgen dat hij jou bijhoudt. Kom maar. Rennen! Hier doen we allemaal dingen knutselen.